is. Kijk, en we mogen allemaal. Die kop is echt ongelooflijk mooi, hè? Wat is dat, Bo? Wat is dat dan? Hè? Straks helemaal flat out. Nee. Maar hier heb ik ook andersom wel een keer. Dat is ook wel mooi. Toch lief? Het is echt schattig. Eventjes. Ik wil het meer. Ik wil het meer. Kijk, dit is toch echt geweldig. Je mag gewoon een kusje geven. Dat is wel, hè? Ja. Ze is niet bang voor elkaar. Wat je zegt, die hond die zo dominant was laatst. Ik zeg, En als het goed is, dan wordt het maar. ik zeg, het is de hele buurman ook voor een paar weken terug. Ik zeg, ja, het is er nu nog zo een die zegt van, hier is mijn koekje, strol, kom je mee eten. Kom maar kijken.